Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De gemeente Dongerendiel ziet voor een rigoureuze bezuinigingsoperatie. De 3 getallen hier, een tekwart van krap €1 miljoen euro. Het gaat om maar liefst 69 gemeentelijke taken waarop bezuinigen worden kan. Taken kan voor apart uitsteden worden, maar mogelijk worden ze zelfs heel dat skrast. We zullen moeten bezuinigen, vooral om een tekort dat zich aftekent in de jaren 2014 en daarna, om dat tekort weg te werken. En dat gaat om een tekort van ongeveer 1,2 miljoen structureel. Begin november neemt de gemeente van Dongerendiel een definitief besluit door de bezuinigingsmaatregels. De politie heeft op een ei 2 mensen aangehouden vanwege de deer van de 48-jarige Hanni Haanstra uit Drachten. Het gaat om een 27-jarige man uit Drachten en een 34-jarige man uit Veenendaal. Het waren binnen vrede aanhouden en werden het verlaten van de rechtercommissaris. En die bepaalt dan of ze langer vastzitten blijven. Ja, er waren al 2 drachters van 16 en 19 aangehouden als vertochten. Zij zitten nog hield niet vast. Haanstra rekken begin september slim verwonden bij een vechtpartij in Sint-Stritten. Hij verstoor kwarternij in het ziekenhuis. De politie zal van Joetouw streng controleren op landbouwverkeer. De controles worden nauw houden in de drokke tijd van leenbedrijven en boeren. Alle jaren vallen er in Nederland haast 18 doden en 100 verwonden bij ongelukken met trekkers. Er wordt benam gecontroleerd op de markering van uitstekkende onderdelen van landbouwmachines. Je praat ook over verlichting, je praat over spiegels. Nou, dat soort zaken, eigenlijk hele normale, basale zaken, maar waarvan wij vinden dat daar wel extra op gecontroleerd moet worden. Want de meeste ongevallen gebeuren toch bij de linksaf ongevallen. Nou, dat heeft vaak te maken met spiegels en met het aangeven van richting. Op 20 plakken in de provincie komen spandoeken te hingen boven de dieken dat extra landbouwverkeer verwachten wordt. Ljouwert moet in januari mogelijk op een nieuwe bezuiniging als de economie net gauw weer aanloopt. Op dit moment zitten wij toch weer op zo'n ruim 4200 mensen in de kaartenbak. En dat is een enorm financieel risico. En daarmee moet de Ljouwerter-wethouder Andries Eckhart nou al 12 miljoen euro meer om werkleerzichtsuitkering uitjaan als eerst tocht waard. Verder wordt pas de komende maanden bekend wat de consequenties binnen van nieuwe regels uit Den Haag. Op dit stuit het Ljouwert nog een sluitende begroting voor 2012. Zo wat van hem bekendmaken bij de presentatie van de cijfers. Maar burgers van Frieske tankstations willen door de vakbonden oproepen om haar kleer te maken voor acties voor een beter leen. Couriers van FNV-bondgenoten binnen vanmorgen begonnen met het verspreiden van folders bij alle tankstations. De onderhandelings voor het nieuwe CAO drie hier vast erin, omdat de werkjouwers maar haar leenbod nog onder het niveau van de inflatie zitten. Chronisch zieken en handicapten weer op een ijs weer troffen door het kabinet. De groep die een modaal inkomen heeft, schiet er honderden euro's meer op achteruit als net zieken. En daarom wordt er gedemonstreerd in Den Haag. Chronisch zieken met een inkomen van tussen de 22.000 en 48.000 bruto kan er wel 1440 euro in het jaar op achteruit gaan. Op dat wordt de zwarigtaslag verlegen, het eigen risico verhegen en het persoonsgebonden budget, het PGB, verdwijnt wat helemaal. Dat wordt thuiszorg voor in de plak komen moeten. Daardoor wordt de hele groep wel weer volle afhankelijker maken. Als ik om 8 uur op mijn werk zou moeten zijn, dan heb je nog geen thuiszorg om 7 uur of om 6:30. En die heb je wel nodig. Ja. Dus dan kun je beter een PGB hebben en het zelf inhuren. Stop de stapeling hier de demonstratie, want de ene maatregel komt naar de oren. En het is al het 4e jaar achter een oor dat er op de groep bezuinigd wordt. Frieske fruitkwekers hellen dit hier volle minder appels, parren en prommen van de BM als haar collega's in andere delen van het land. Nachtfrost in maaien zorgt het nou voor 10.000 euro's omskeer. Bij fruitkweken van Alphen in Sint-Jabik is de fruitrispingen in volle gang. Van Alphen verbouwt Soisbunder met appels, parren en prom. De nachtfrost in maaien zorgt het voor grote probleem. De kjeld is over het land komt en had een grutpad van de BM montaast. Van Alphen denkt de grutte skeer van te hebben. Dat loopt bij ons toch in de 10.000 euro's. En ja, het enige voordeel is eigenlijk dat we van het jaar vroeg klaar zijn met het plukken. Maar voor de rest, ja, dan het onderhoud van de bomen en de bemesting en het sproeien tegen insecten, dat gaat gewoon door. Of er nou vol hangen of niet. Dat besluit het waar. Joen en vannacht opklarings en droeg, het wordt 12 graden en er zit een matig ontkrachtige zuidwestenwind. Morgen is het bewolkt, er valt zo'n aan wat ruim, maar het blijft meest droeg. Het wordt een graad als 18 en de zuidwestenwind is matig ontkrachtig. Joens en nachts volgt er dan weer ruim. En het via deze kwartier stel ik de sport in boppenslag en ik meld me maar meer Fries Nijs aan ze om 6 uur.